Het is vandaag de laatste keer dat de maandelijkse werkbriefjes van de sociale dienst moeten worden ingeleverd. Groningen volgt daarmee het voorbeeld van andere gemeenten waar deze maandbriefjes allang zijn afgeschaft. Met de verklaring controleerde de sociale dienst de inkomsten van haar cliënten. De maandverklaringen zijn overbodig geworden omdat SOCW haar gegevens deelt met de Belastingdienst en DUO, de voormalige beheergroep. De cliënten zijn niet rouwig om het verdwijnen van het briefje. Goeie zaak toch? Bureaucratie genoeg hier in Nederland. Gelukkig. Ja, waarom? Ja. Het lijkt mij heel veel geld kosten, al die briefjes, heel veel werk en het slaat nergens op. Ik denk dat dat veel beter is, want het helpt niet om zo'n ding erin te gooien. En dat is een heleboel papieren rompslomp. En ja, het is een soort psychologisch treiteren, vind ik. Al 20 jaar stonden elke maand mensen van de Socialistische Partij folders uit te delen bij de brievenbussen van de SOOS. Zij vinden het wel jammer dat deze manier van contact met de cliënten verdwijnt. Nou, dat vinden we inderdaad in die zin jammer dat we hier iedere maand niet meer kunnen staan. Maar daarvoor beginnen we dus deze website en wij denken dat het ook een goed middel is. En wij zijn overal in de stad altijd bereikbaar. En mensen kunnen altijd naar het pand komen voor vragen en onze hulpdienst hebben we ook nog. En via die manier blijven we voldoende in contact met deze mensen. Toch zijn de socialisten blij dat de maandelijkse verklaringen niet meer ingeleverd hoeven te worden. Wij hebben daar eigenlijk al heel lang geleden voor gepleit. En het is nu eindelijk na een heleboel jaren gaat het gebeuren. Wij vinden dat het voor enorm veel papier zorgt. Eigenlijk is het een papierverspilling en een romslomp van gegevens en dat soort dingen. Terwijl eigenlijk wanneer eigenlijk alleen iets verandert, wanneer er echt iets wijzigt in de situatie van mensen. De SP deelde nu niet enkel folders uit, maar de bezoekers kregen ook een tomaatstressbal. Die deden de socialisten om aandacht te vestigen op een nieuwe website. Deze keer ook folders, maar we deden er ook een stresstomaat bij. En dat doen we omdat het de laatste keer is dat mensen hun maandverklaring moeten inleveren. En wij wilden deze mensen toch blijven voorzien voor informatie. En ook oproepen om tegen de slechte plannen van dit kabinet in actie te komen. Daarvoor hebben wij een website begonnen, dat is eenvuist.nl. En daar staat alle informatie over werk en inkomen. En nou roepen wij eigenlijk op om mensen in actie te komen tegen de slechte plannen van dit kabinet.